Hallo en welkom bij onze podcast. Ik ben Marcus. Veel mensen vragen zich af: kun je thuis Nederlands leren, helemaal zonder docent? Is dat mogelijk of heb je altijd een cursus, een boek of iemand nodig die je verbetert? Ook hallo van mij, ik ben Lotte. Die vraag is heel menselijk. Ik heb haar zelf vaak gesteld. In het begin had ik twijfel. Ik dacht dat je zonder les langzaam of misschien verkeerd leert. Maar thuis ontdekte ik iets belangrijks. Wat was dat? Thuis had ik rust. Niemand keek naar mij. Ik mocht fouten maken. Ik mocht dingen verkeerd zeggen, lachen en het opnieuw proberen. Ik merkte dat leren niet altijd hard hoeft te zijn. Vaak gebeurt het zacht, tussendoor. Dat herken ik goed. Veel denken dat leren betekent zitten, schrijven en denken. Maar vaak leren we meer als we gewoon leven. Precies. Ik heb Nederlands niet alleen geleerd, ik heb het uitgenodigd. Tijdens het koken stond de radio aan. Bij het schoonmaken hoorde ik stemmen. Ik begreep niet alles, maar dat maakte niet uit. De taal was daar. Ze hoorde ineens bij mijn huis. En op een dag blijft er iets hangen. Ja, een woord, een klank, een gevoel. Ik herinner me hoe ik bij het dekken van de tafel ineens zacht zei: bord, mes, glas. Het was geen plan, alleen nieuwsgierigheid. En juist dat was leren. Dat is een mooi moment. Bij mij was het vergelijkbaar. Ik luisterde naar luisterboeken tijdens het opruimen. Eerst was het slechts geluid, later merkte ik dat ik zinnen begreep. Heel langzaam. Een belangrijk punt is ook vriendelijkheid. Thuis mag je langzaam zijn. Als er een dag zonder Nederlands is, is dat geen fout. De volgende dag ga je gewoon verder. Die houding haalt veel druk weg. En druk is vaak de grootste vijand bij het leren. Ja, thuis Nederlands leren betekent niet elke dag veel doen. Het betekent de taal deel van je leven laten worden. Zonder angst. En misschien is dat precies het antwoord op de vraag van het begin. Ja, je kunt thuis Nederlands leren. Niet perfect, niet snel, maar wel echt. En juist dat maakt het verschil. Nu praten we over kleine gewoontes die thuis kunnen helpen bij het Nederlands leren. Veel mensen denken bij gewoontes aan grote plannen. Voor mij zijn het juist piepkleine stappen die je makkelijk in het dagelijks leven plaatst. Ik begin bijvoorbeeld graag met luisteren. Elke ochtend speelt bij mij 10 minuten een simpele podcast. Niet hard, meer op de achtergrond. Terwijl ik koffie zet of de keuken klaarmaak, is Nederlands er gewoon. Dat vind ik leuk. Bij mij is het vaak muziek. Een Nederlands lied in de ochtend, soms tijdens het tandenpoetsen. Ik zing niet goed, vaak fout, maar wel hard. Dat maakt me niets uit. De mond wordt wakker en de taal komt in beweging. Het voelt speels, niet als leren. Ik heb ook een kleine spreekroutine. Soms ga ik even voor de spiegel staan. Slechts 2 zinnen. Ik zeg hallo en dan mijn plan voor de dag. Heel eenvoudig. Bijvoorbeeld, vandaag werk ik thuis. Of, ik ga later boodschappen doen. Het duurt geen minuut, maar het brengt Nederlands in de dag. Dat vind ik mooi. Bij mij is het eerder in de avond. Ik schrijf 3 korte zinnen in een schrift. Geen lange teksten, geen correctie. Alleen gedachten. Bijvoorbeeld, vandaag was rustig. Ik heb soep gekookt. Ik ben moe. Soms lees ik de zinnen hardop, soms alleen zacht. Schrijven helpt om woorden vast te houden. En het laat ook zien, 5 minuten zijn vaak genoeg. Je hebt geen uur nodig. Regelmaat is belangrijker dan lengte. Kleine porties, maar steeds weer. De plek helpt mij ook. Mijn Nederlands schrift ligt altijd op dezelfde plek. Zo zie ik het vanzelf. Zichtbaarheid is een stille herinnering. Ik hoef er niet aan te denken, het is gewoon daar.
Precies. Ik gebruik soms ook een timer. 5 minuten luisteren, dan gaat er een bel. Daarna stop ik, ook als het net spannend is. Zo blijft het licht, zonder stress. Pauzes zijn net zo belangrijk. Een vrije dag kan erg goed doen. Daarna voelt Nederlands vaak frisser. Gewoontes leven van een goede stemming, niet van dwang. Dat heb ik ook meegemaakt. Na een pauze had ik weer meer zin. Plezier is een belangrijk deel van het leren. Natuurlijk zijn er ook dingen die niet werken. Ik wilde ooit elke dag grammatica-lijsten leren. Na een paar dagen was ik alleen nog moe, dus ben ik ermee gestopt. Nu leer ik grammatica liever in context, bij lezen of luisteren. Ik had iets vergelijkbaars met een dik leerboek. Het was te zwaar voor het dagelijks leven. Nu gebruik ik het alleen nog als ik een concrete vraag heb. Dat past beter bij mij. Gewoontes mogen veranderen. Wat vandaag helpt, hoeft morgen niet meer te passen. Dat is normaal. Voor mij helpt 1 eenvoudige zin als herinnering. 1 kleine stap per dag is genoeg. Ja, en deze kleine stappen tellen zich op, heel zacht. In de avond doe ik soms nog iets anders. Ik kijk series met Nederlandse ondertitels. Als een woord me opvalt, pauzeer ik kort en lees het 2 keer hardop. Vaak blijft het hangen, ook zonder notitie. Ondertitels geven zekerheid. Je hoort en ziet tegelijk. Het tempo voelt rustiger. Al deze kleine dingen laten zien. Thuis Nederlands leren is mogelijk. Niet perfect, maar levendig. En juist dat maakt gewoonten sterk. Ze passen zich aan het leven aan. Nu duiken we in een onderwerp dat veel mensen elke dag raakt. Het gaat om fouten. Voor mij waren fouten tijdens het Nederlands leren lang erg aanwezig. Een van mijn eerste grote momenten was in de supermarkt. Ik wilde 1 kilo pruimen kopen, maar zei alleen het woord in het enkelvoud. De verkoopster legde 1 enkele pruim op de weegschaal. Op dat moment werd ik rood, maar ik moest ook lachen. Dat lachen hielp mij om verder te praten. Dat herken ik. Fouten waren bij mij dagelijkse gasten. Mijn sterkste moment was bij het postkantoor. Ik verwarde brief en envelop. Ik vroeg om een grote brief en kreeg papier. Ik stond daar, verward, en maakte uiteindelijk met mijn handen een vorm. Het was ongemakkelijk, maar later thuis merkte ik had gesproken. Ik had mij duidelijk gemaakt, ook zonder perfecte woorden. Dat is precies belangrijk. Fouten tonen dat je spreekt. Zonder gesprek zijn er geen fouten, maar ook geen vooruitgang. Ik ben grappige fouten gaan opschrijven. Niet om mij te bekritiseren, maar om later te lachen. Als ik vandaag die notities lees, zie ik hoeveel zekerder ik ben geworden. Dat doe ik ook. Mijn notitieboek noem ik Fouten Safari. Daar zie ik welke fouten vaak terugkomen. Bij mij zijn het de lidwoorden, de en het wisselen zoals ze willen. Ik zei lang het radio in plaats van de radio. Eens lachte iemand vriendelijk en legde het uit. Sindsdien blijft het hangen. Ik zei lang het boter in plaats van de boter. Zo'n klein pijnpunt blijft hangen. Ik denk dat een beetje pijn helpt onthouden en lachen helpt doorgaan. Ja, maar er zijn ook diepe frustratiefasen. Na een tijd begreep ik ineens minder dan daarvoor. Dat was zwaar. Ik veranderde toen mijn blik. Ik luisterde niet meer naar elk woord, maar alleen naar de melodie van de taal. Na een paar weken kwamen de woorden terug. Dat is een heel goed punt. Ik had een soortgelijke fase bij het lezen. Ik zocht elk tweede woord op en werd alleen maar moe. Op een dag liet ik het woordenboek liggen en vertrouwde op de context. Eerst begreep ik minder precies, maar het werd vloeiender. Later kwam de nauwkeurigheid vanzelf terug.
dus hielp loslaten. Ja. Voor mij voelt het als fietsen zonder zijwieltjes. In het begin wiebel je, fouten gebeuren. Maar op een dag fiets je gewoon door en merk je het pas later. Vooruitgang komt vaak zacht. Hij klopt niet aan. Je ziet hem soms pas achteraf. Precies. Onlangs las ik een stuk in een boek zonder woordenboek. Pas daarna merkte ik dat ik niets had opgezocht. Dat zijn kleine overwinningen. En deze kleine overwinningen geven energie. Ik vier ze bewust. Soms met een glimlach, soms met beweging, soms gewoon met rust. Voor mij hoort er ook een ritueel bij. Een goede koffie. Een kort moment om stil te staan. Dat zegt me, je bent verder gegaan. Op rustige dagen bekijk ik oude fouten. Niet kritisch, maar vriendelijk. Ik zie hoeveel er veranderd is. Dat haalt spanning weg. Je meet vooruitgang niet alleen in nieuwe woorden, maar ook in meer rust in je hoofd. Precies. Fouten verliezen dan hun zwaarte. Ze worden deel van de weg. En deze weg mag struikelen. Ja? Struikelen hoort erbij. En soms leidt het zelfs tot een glimlach. Daarmee sluiten we dit thema af. Fouten blijven, maar ze dragen ons verder. Misschien heb je op je weg om Nederlands te leren al veel tips gehoord. Sommige waren helpend, andere waren juist verwarrend. Daar willen we nu over praten. Het gaat om dingen die we van andere mensen hebben geleerd, heel terloops, in het echte leven. Ja? Niemand leert een taal alleen. Er is altijd wel iemand die een zin zegt die blijft hangen. Soms merk je pas later hoe belangrijk dat moment was. Voor mij was dat mijn eerste taalmaatje. Ze heette Sanne en ze was heel geduldig. Ze zei eens tegen mij: fouten zijn muziek. Als iemand fouten hoort, weet hij dat je praat en moedig bent. Die zin heeft veel angst bij mij weggehaald. Dat is een heel mooi beeld. Mijn eerste docent zei iets anders, maar net zo belangrijk. Luister 2 keer, spreek 1 keer. Daardoor werd ik rustiger. Ik antwoordde niet meteen, maar liet de zin kort werken. Dat hielp me beter luisteren en duidelijker spreken. Een vriend uit Utrecht gaf mij een heel praktische tip. Hij zei dat je in een gesprek een tegenvraag kunt stellen. Als ik iets niet begreep, vroeg ik gewoon: hoe bedoel je? Zo bleef het gesprek levendig en leerde ik verder zonder stress. Een tip van mijn buurvrouw hielp mij. Ze gaf me een luisterboek en zei: eerst luisteren, dan lezen. Mijn hoofd kende het geluid al. Toen ik later de tekst zag, voelde hij vertrouwd. Ik kreeg ook het advies om kinderboeken hardop te lezen. In het begin vond ik dat een beetje vreemd, maar de simpele woorden uit het dagelijks leven bleven snel hangen. Ik las toen Pippi Langkous. De zinnen zijn kort en levendig. Bij het hardop lezen speelde ik met stemmen. Zo leerde ik klemtoon en ritme zonder het te merken. Een coach zei eens tegen mij: spreek als een acteur, maar voel als jezelf. Dat hielp mij vrijer te worden. Ook muziek gaf mij veel. In een koor hoorde ik hoe taal klinkt als zij stroomt. Pauzes, adem, ritme, dat hoort er allemaal bij. Spellen hielpen mij ook. Scrabble in het Nederlands was vermoeiend, maar ook grappig. Ik leerde nieuwe woorden zonder ze echt te leren. Tegelijk begreep ik dat niet elk advies past. Sommige tips voelen verkeerd, bijvoorbeeld elke fout meteen verbeteren. Dat stopte mijn spreekstroom. Ik had hetzelfde met heel strenge leerschema's. Ik heb geleerd advies te testen. Zoals schoenen. Ze moeten passen. Precies. Sommige gaan lang mee, andere mogen we loslaten. Als we terugkijken, zien we veel stemmen op onze weg.
En elke stem heeft een klein stukje bijgedragen. Geduld, moed en vertrouwen groeien vaak door andere mensen. Zo ontstaat stap voor stap je eigen weg. Nu komen we bij het thema volhouden. Ja, Nederlands lange tijd aanwezig houden. Veel mensen starten enthousiast, maar verliezen na weken het ritme. Dat herken ik. Motivatie wisselt zoals het weer. Welke trucjes helpen jou als de energie zakt? Ik kies voor routine, niet voor stemming. Ik luister bijvoorbeeld naar nieuws tijdens de afwas. Dus koppel jij taal aan vaste handelingen. Precies. Zo denk ik niet na of ik zin heb. Ik doe iets soortgelijks tijdens het joggen. Een podcast speelt, de kilometers vliegen. Leuk idee. Beweging houdt het hoofd open. Soms vervang ik muziek door luisterboeken. Kies je lichte boeken of zware romans. Meestal lichte thrillers. De spanning trekt mij verder. Spanning is perfect om vol te houden. Ik stop hoofdstukken soms midden in de climax. Daarna verheug ik mij op de volgende ronde. Goeie truc. Ik doe iets soortgelijks met series. Ik stop na 20 minuten en loop weg. Zo blijft nieuwsgierigheid hoog. Precies. Nieuwsgierigheid is sterker dan pure discipline. Ik heb ook een wekelijkse Nederlandsavond met vrienden. Oh, vertel meer. We koken samen, spreken alleen Nederlands en spelen kaarten. Dat klinkt geweldig. Iedereen brengt een nieuw woord en legt het uit. Zo ontstaat gemeenschap en groeit de taal. De regel is los. Is iemand weg? Dan praten we online. Flexibiliteit houdt groepen levend. Onze luisteraars kunnen ook kleine Nederlands bijeenkomsten starten. Misschien eens per maand, meer is niet nodig. Soms schrijf ik boodschappenlijsten alleen in het Nederlands. Dat doe ik ook, maar dan met recepten. Zie jij andere manieren om Nederlands zichtbaar te houden? Ja, ik gebruik telefoonherinneringen in het Nederlands. Bijvoorbeeld? Een alarm zegt om 9, drink water. In het Nederlands natuurlijk. Zo herhaalt een zin zich elke dag. Precies. Na een week klinkt hij vertrouwd. Ik praat ook met mijn hond in het Nederlands. En begrijpt hij je? Hij snapt de toon, niet de grammaticirca, maar het is leuk. Dieren zijn perfecte luisteraars. Klopt. Ze corrigeren nooit. Mijn planten horen ook veel Nederlandse verhalen. Heel charmant. Lachen helpt, ernst kost energie. Goede zin. Ik noteer hem in gedachten. Marcus, heb jij tijden dat Nederlands bijna verdwijnt? Ja, als werk stressvol is, dan denk ik in mijn moedertaal. Wat doe je om terug te keren? Ik zet een microdoel, bijvoorbeeld 5 minuten lezen. Als ik begin, blijf ik vaak langer. Beginnen is het halve werk. Precies. Succes bouwt op kleine momenten. Ik plan elke week een hoogtepunt, bijvoorbeeld een Nederlands concert. Leer je daarbij nieuwe woorden? Ja, en gevoelens erbij, dan blijven ze. Emotie kleeft taal vast? Onze luisteraars kunnen een lievelingslied kiezen en het voelen. Schrijf ons welk lied jou begeleidt. Misschien groeit er een mooie playlist. We houden Nederlands aanwezig door het uit te nodigen, niet te dwingen. Dat vat alles goed samen. We zijn bijna aan het einde van onze reis, Lotte. Ja, de tijd vloog vandaag echt. We hebben veel over Nederlands in het dagelijks leven gesproken. Heel veel. En elk deel bouwde rustig op het vorige. Ik voel hoe rond ons gesprek is geworden. Ik ook. Misschien voelen onze luisteraars dat net zo. Welk deel vond jij vandaag het leukst? Ik hield erg van de foute safari. Ze laat moed en humor zien. Klopt.
Fouten maken ons levendig. En jij? Welk deel bleef hangen? Het idee om taal aan routines te koppelen vond ik sterk. Het maakt Nederlands zichtbaar, zonder druk. Misschien proberen sommige luisteraars straks een nieuwe routine. Dat zou me erg blij maken. Mij ook. Schrijven helpt om vol te houden. Over schrijven gesproken, ik herhaal morgen mijn koffieproost. Dan dans ik in de keuken, beloofd. Hahaha, mooi. Onze huizen worden kleine taaltoneels. Dat klinkt bijna poëtisch. Misschien, maar poëzie helpt onthouden. Ware woorden. Ik denk dat we snel samen een kort gedicht kunnen lezen. Goed idee. Dat is een nieuwe uitdaging. Maar nu willen we langzaam samenvatten. Ja, de kernpunten lichten al op. Wil jij eerst of zal ik beginnen? Begin jij maar, dan vul ik aan. Helemaal goed. Voor je start, luister even naar de stilte. Mooi. Die stilte draagt elk nieuw woord. Precies. Oké, ik denk dat was een mooi statement om af te ronden. Zal ik alles samenvatten? Graag, dat zou geweldig zijn. Voor ik begin schiet me een kleine anekdote te binnen. Oh, vertel snel. Past vast goed. Gisteren hoorde ik een buur oefenen. Hij zei steeds vensterbank. Hij sprak de K aan het eind niet, dus het klonk grappig. En wat deed jij? Ik riep vriendelijk door de muur. De K wil gehoord worden. Heerlijk. Klonk het daarna beter? Ja, we lachten allebei. Even later zei hij het duidelijk. Zulke mini-ontmoetingen houden taal levendig. Precies. Ze herinneren ons dat uitspraak dagelijks is. Het voorbeeld past perfect, omdat het laat horen hoe volhouden klinkt. Nu ben ik klaar voor de samenvatting. Ik leun achterover en luister. Misschien pakken de luisteraars nu pen en papier. Goed idee. Een schriftelijk overzicht helpt onthouden. Ik geef hen een moment om diep te ademen. Ademen we allemaal samen. 1, 2, 3. Heel goed. Nu starten we. Daar gaan we. Dus, hier komt de samenvatting. Ik probeer alles duidelijk en langzaam te zeggen. Zo begrijpt iedereen ons. Perfect. En als er iets mist, vul jij het aan. Afgesproken. Goed, dan begin ik nu echt. Zitten onze luisteraars comfortabel? Zo niet, ga even anders zitten. Een soepele rug leert beter, denk ik. Ha ha ha. Klopt. Maar nu genoeg gymnastiek. Akkoord, ik adem nog 1 keer diep in. En start. Begin. Nu. Oké, hier is het overzicht. Vandaag hebben we in 5 delen laten zien hoe Nederlands langzaam deel van het huis wordt. Eerst vertelden we hoe zachte geluiden, liedjes en stemmen op de achtergrond helpen. Daarna spraken we over piepkleine gewoontes, zoals schrijven bij koffie, zingen bij tandenpoetsen en spiegelpraat. In het derde stuk deelden we onze grappige fouten. We zeiden dat fouten vrienden zijn, omdat ze moed tonen en vooruitgang laten zien. Daarna herinnerden we ons tips van andere mensen. Muziek, kinderboeken, tegenvragen en spellen maakten leren kleurrijk. We leerden ook dat je advies moet passen, want een schoen past niet iedere voet. In het laatste hoofddeel ging het om volhouden. We zetten routine voor elke bui. We bonden Nederlands aan afwas, joggen, honden, planten en kleine ontmoetingen met vrienden. We legden uit dat nieuwsgierigheid sterker is dan pure discipline. Samen geeft dat een beeld van taal als gast die je vriendelijk uitnodigt. Geen dwang, maar een zachte, blijvende aanwezigheid. We benadrukten geduld, plezier en kleine overwinningen, zoals koffieproost of keukendans. Wie zo leert, bouwt langzaam een thuis voor woorden. Dat is de kern van ons gesprek. Ik wil nog zeggen dat pauzes mogen. Een vrije dag kan nieuwe energie geven.
We herinnerden eraan dat vooruitgang vaak stil komt en pas later zichtbaar wordt. Daarom loont het om oude foutenlijsten door te bladeren en de weg te vieren. We nodigden iedereen uit om eigen rituelen te ontdekken en ons hun ervaringen te schrijven. Zo groeit een kleine gemeenschap die samen luistert, spreekt, schrijft en lacht. Dat vat alles samen. Dank je, Marcus. Dat was een duidelijke en warme samenvatting. Graag gedaan. Ik hoop dat onze luisteraars elk punt konden volgen. Als er vragen open blijven, schrijf ons. We antwoorden graag rustig. Precies. We zijn blij met elke feedback en elk klein verhaal. Voor mij was het gesprek vandaag extra ontspannen en inspirerend. Ik vond het ook prettig. Jouw voorbeelden brachten kleur. Dank je. We vullen elkaar goed aan, denk ik. Daar ben ik het mee eens. Een team met humor leert makkelijker. Aan onze luisteraars, probeer misschien vandaag nog een kleine tip. Ja, kies een doel dat in 5 minuten past. En als het lukt, gun jezelf een dans of een koffie. Vieren is belangrijk, ook bij klein vooruitgang. Voor we afscheid nemen, nog een dank aan iedereen die luistert. Zonder jullie bestond deze podcast niet. Jullie nieuwsgierigheid draagt ons. Blijf gezond, blijf nieuwsgierig en laat de taal vriendelijk stromen. We zien jullie graag terug bij de volgende aflevering. Klik op abonneren of onthoud gewoon onze naam wat jij wilt. Wij blijven hier, klaar voor nieuwe gesprekken en veel Nederlandse woorden. Nu is het tijd om dag te zeggen. Dag allemaal. Zorg goed voor jezelf. Tot snel en dank voor het luisteren. Neem vandaag een rustig moment. Adem en denk aan een nieuw woord. Misschien is het vensterbank, misschien gezelligheid, misschien iets heel anders. Schrijf het op, zeg het hardop en glimlach erbij. Zo blijft het woord niet alleen, maar krijgt het vrienden. Beloofd.